Wees die andere kan, maar die kan je komen tegen. Of dat ben je eerst in je? Ja. Ja, in je is eerst ook een af, denk ik. 3. Nou jongens, nou is het wel wat. We zien het nou te wachten in de studio op Sinterklaas, maar hier bellen me op. Jera! Sinterklaas! Sinterklaas! Excuses, wie hel is op? En hij broekster wat. Broekster wat? Ja. Oh, wat Is er vet. voor ha? Nou. Goeiemorgen, een nije dag, een nije. Hij je 2 pieten in de hoes. Nee, jullie zaken. Oh, ben je een beetje zwarte pietjes? Want wat we gaan hier naar de omroep. Bij mij haar werk. Maar op fietsman. Ziet er een pieper nu, zie je de fietsbal? En dan komt Sinterklaas daar. Dat is leuk. En wie cadeautjes gekregen? Je neemt cadeautjes krijgen in de school. Eerst niet. Ze ben al wel leeg. Ga maar alles eruit. Nee. Hallo. Wat hier me in de school? Die bal? Met mijn machine. Ja? En waar is Ildo haar bal? Oh, Kun ik eens saas stuiten? ja? Dat jullie die touwtjes eraf halen. Oh, die is wel heel cool, Lily. Wauw. Nou ja, wij zullen dus op mij Ljout. En ik ben benieuwd dat die goeie man weer komt en hoe en wat. We zullen het zien. Vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. We binnen bij de omroep. Maar wie is vier? Hier, zie. Oh, Pampers, maar dan gaan we niet meer doen. Goed. En tja, zo mooi hebben we die versierd, hé. Daar de stoel. Waar je dan daar op de bank zitten? Ja, dat ken ik meestal. Ik denk dat Jim je vader matte de band. En je is nog kleuren. Hele mooie kleurplaten. En die dingen? Herken je die kleurplaten nog? Zullen goed zaken. Wie is toch eens varig die in mij? Nee, de makker die makker had. Die kon het tekenen op die tablet. Wist dat nog? Mooi hè? Tja. Sinterklaas komt aan zijn hé. Dat is toch leuk? Wanneer? Aansen. Hoe is het zien? Dus Ja, ik denk dat die klopt. Een 6 minuten nog niet, maar lang geduld. het wordt dus nog wel echt. Ja, je mag nog even het ding klaarzetten. Nog even rijden, En meidje. dan kunnen jullie en ik wat. Tikkie. Misschien kun je maar. Ik wil even rijden, meidje. De kans hier. Ja. Ik wil wel wat rijden, man. Wees die andere kan, maar die kan je komen tegen. Of dat ben je eerst in je? Ja. Ja, in je is eerst ook een af, denk ik. 3. Nou, dan maar raden wat. Lekker sweet. Check even bij Ildo, die is aan het kleuren. Had je wel zin in dat Sinterklaas komt? Ja? Dus, Zonder pieten wijzen, hé. ja. Al je cadeautjes, hé. Man, Ja, top. dus roosjes. Al je cadeautjes, hè. Zo. Als je hem alles om dan schat, dan kleurt het er wat beter. Is je, zo. Ja. Goed zo. Ah, super. Toppertje. Misschien op allebei de tafels. Nou, hier kunnen we gewoon rijden. Dit is een beetje voor de bandjes. Dan zetten we even de bannenbekertjes erbij. Maar wij gaan proeven of... Ja. Prio is zaken. Dit is een proefkonijn. Lekker slokje? Is het goed? Heel lekker slok. Lekker? Nog een beetje niet. Kun je er een beetje bij? Tje. Dat ben ik van alle markten natuurlijk, jongen. Hè? Niet in het water rijden. Zeker niet. Tje, zaken. Er is het lijst nog. Leuke bekers. Passen er heel veel bij. Party Piet? Tje, is deze van die? Ja? Nou jongens, nou is het wel wat. We zien het nou te wachten in de studio op Sinterklaas, maar hier bellen me op. En zo snel woont het verder. Ze staan stil bij de golfbaan. En zo snel die vonden het juist zo lekker, dus die woont net verder. Nou vregen Sinterklaas om me, die bellen me op, die vregen van wij moesten naar Boeten te stappen en om zo snel op. En misschien dat er dan wel komt. Dus wij gaan naar Boeten en hoop je dat ze dan gauw komt. Gooi wat in mijn lege tonnen, gooi wat in mijn laarsje. Dank u Sinterklaasje. Ik wist het. Oh, zo snel! Oh, zo snel! Nog een keer. Ik ben nou straks bang, want ik kom te ervaren dat hij dan de herwij komt. Ja, ik weet het net. Zie je hem al een hinder, jongens? Nee. Dus we moeten hem zoeken en schreeuwen tegelijk. Zullen we nog hier een keer heel hoort? Oh, zo snel! Jere! Sinterklaas! Sinterklaas! Oh nee! Ik word Roepen! Sinterklaas! Oh, hij keert al. Jere!
Vera! Ja! Excuse, wie hel je zo? Sinterklaas, hier ben we! Waar is ook zo snel? Is dit ook zo snel? Oh, wat mooi dan met de binnen. Maar we hebben al een golfkarretje mooi naam. Je mocht in de golfkarren broeken. Oh, gelukkig Sint en Piet. Hé, mooi je school wel zetten. Ik ga van de mannen. Ik ga eerst in mijn school zetten. En hij mooi er wat moois erin krijgen. Ja. En wat lekkers. Ja. Wat heb je liever? Wat moois erin of wat lekkers erin? Beide. Zal ik hem vertellen? Dat is precies de reden waarom Sinterklaas er altijd wat moois in doet. En wat lekkers. Wauw. Jawel. Ja, dat waar ik wel. Dan kom ik even bij Sinterklaas. De Piet gie uit fiets. Ho, kom maar even bij Sinterklaas. Oh ja, dat is zo. En ik snap het niet. Oh ja. Ik deed even een beetje bewust. Ik zei eens even de Piet. Roetveeg Piet. De Piet gie uit fietsen, toen baste Simon. Toen moest er worden mij de fiets han. Hij gie naar de smid en zeitje de smid. Ik jou dat er een liedspiepernuutje een achterbaan zit. De smid moest wel leidje, maar plakte Simon. Toen Koepiet weg fietsen naar hele Friesland. Naar Dokkum, naar Ljouwert en naar Broeksterwaard. Broeksterwaard. Ja, en hij brengt bij alle bandjes cadeautjes. Ek al is het heel koud. Ik vind het mooi. Dankjewel. Dat is leer van Piet. Dank je Piet, zei dan. Die is lekker. Doe maar. Ja? Dit is nou Sinterklaasje. Jongens, zaken met een kopbol. Dan hou je goed opletten. Huppakee. Hey, goed zo jongen. Hij is al Ik heb wel een beetje- Piet worden, ja. Hij is al een beetje Piet. Hoi. Was bij hem zitten? Oh ja. Oh ja. Kom door, bij Sinterklaas kut. Doe er wel eens wat hoor. Nee. Oh jongen. Nee? Ik net. Die Piet net. Wat heeft zo'n mooi pet op? Hey. Echt zo'n jongenspetje. hè, Coole die Piet, hè? jongens dragen. Ja. Ja. Mooi hè. En dan wil Zwarte Piet letten. Hoeveel letters Zwarte Piet? Wat wordt dan worden? Voetballer. Voetballer! Dan kerst in lol maar op momenteel, want het is WK hè. Heeft alle wedstrijden jongen? Ja. Alle wedstrijden of alle wedstrijden van Nederland? Alle wedstrijden van Nederland. Alle wedstrijden van Nederland. En het Nederland al vaak goed? 1 keer en 1 keer wil ik. 1 keer gelijk en 1 keer, dat is best goed. Toch? 1 keer won, 1 keer verloren. 1 keer won en 1 keer gelijk. En worden ze dan echt kampioen? Ik hoop het. Oh, dat hoop ik, dat wist nog net. Wordt Nederland kampioen of net? Ja. Ja! Jazeker. Nederland wordt kampioen. Of net jongens? Ja. En famkes. Wat is dat een mooie koptelefoon, zaak. Is dat een echt ding? Is dat echt dingen hier? De koptelefoon. Er zit geen trits, jongen. Oh, daar zit je een triet. Nee, triatlees, hè? Ja. Maar dan ken je het nog wat van. Ja, ik had geen idee. Ik heb wie net zo duur, dus ik denk net dat er het doet. Is Hoiterik. Ja. Want Hoiterik met Sinterklaas komen. Ja, hij komt. Hoiterik komt weer met Sinterklaas. Vind ik, hè? Sinterklaas is net een. Meestal Sinterklaas heeft net een groot ego. Hè? Dat is algemeen bekend. Maar er zijn bepaalde dingen. Dan denkt Sinterklaas, nou moest voorzichtig worden. En Sinterklaas is bijvoorbeeld heel trots op zijn but. En die heeft een mooie grote but. En als hij dan Lars shirt of Arjen, dan denk je, nou die heb ik een but. Mooi, niks meer om de hoorn. Hè, maar dit wordt wel een hele groot niet in. Het moet wel betiert knipt worden. Ja. Want als die langer wordt als die van Sinterklaas, dan heeft het een probleem. Ik zal opdenken. Oké, mooi. Ja. Is dat nou weer een stukje psychologie? En jongeman, is het compensatie omdat je niks meer zit? Ja, stiekem wel. Hè. Oké, nou, hier maar weer. Dat weet ik. Oké, ik weet net hoe laat het is. Nou, het is haast wel tiert van cadeau. Had iedereen bij Sinterklaas op skut gezet, jongens? Het is het zien je voor ogen. Zie je voor oven? Is het net haast tiert van de cadeautjes Sinterklaas? Ja, maar hebben die wel mooi? Volgens mij Jazeker. kun je nog bij ons zo stellen. Nee. Nee? Oh, wat Is er vet. mooi haar? Nou. Oh, dan maakt Sinterklaas wel in een kroepje, ja, vind ik. Hey. Die tekenen is... Ja. Oh, die is vet. Oh, dan komt dat mooi uit. Wat is dit dan? Is dat de goeie? Ja, ik moet dus aan. Ja, maar dat is heel erg ziekje, man. Ja, die weer Ik net denk dat al. het wel de goeie werkt. Maar dat is de goeie.
Dat is vet mooi, hè? En kan dit zich zelf bedienen? Maar ze even een dankjewel, zei ze. Zwaai maar in Sinterklaas. Doei, Sint. Oh, de bril en het boek. Doei, Sinterklaas, bedankt, hè. Hij heeft natuurlijk geen vrouw, Bobby. Hé, maar Bobby, luister. Dag hoor. Dag, hoor. Dag hoor. Oh, wat zullen we met zingen alleen maar ergens en Bobby? Zwaai maar dit. Zing toch. Dag, Sinterklaas. Doei. Wat is het van moois kregen in Hildau? Oh, hoentje, een mand en een poppy. Oh. Kun je daarin koesen? Dat is leuk. Mem zal even wat oproepen. Kun je wel even een mooi bordje? En we zijn weer thuis. Alles weer oprutten. En het bandbordje moet nog een nieuwe spul. Die boot, Ja? die auto is hier achterin zit, denk ik nou die geweer en spul en zo. Oh, wat cool. Dat is wel heel stoer, hè? En Ilde hier een popje, mijn hondje. Hondjes. Oh. Je kan echt zissen, je kan echt helemaal draaien. Oh ja. Dus van die robot is een keer zo. Vond je het wel leuk bij Sinterklaas? Ja. Lekker slaas. En je raslijnje? Wat zei je toen, Ilda? Sinterklaas? Ik vond Sinterklaas heel leuk. Wauw. En ze dit wel grappig, want ze dus is een beetje geweest. Maar ik heb het er heen, zei ze. Oh, wat grappig. Voel me het net heel mooi, zo wel? Ja. Je wordt eigenlijk Oh, gelukkig. Oh, toch wel. aan deze kant wordt die er volgens niet. Krijg je er nog wat in? Oh ja. Oh, valt daar. Is dat een mooi hondje? Let met mijn zin. Dit is, oh, wat een scotch. En hierin had een strik in het hier, hè? Oh. En hier zit nog in. Dan laat hij in een mand. Van een kind popkop, al die Hoe erop zitten. maatjes. Ja, die kan vast. Ik kan dan misschien ook wel hierop en zo. Dat is wel leuk. Je moest daar nog wat meer popjes doen. Ja, dit is alweer van deze man, hé. Zo, dit is een Flintstone auto. Dit is een loopauto. Zeg, die ken je ook op. Die kerel in een steen, hij. Die ken alleen Jullie maar die En hij kan hem wel op de motor. Denk ik. Maar man, zie je dit gewoon wat weer? Al de raast. Cool, man. En een boei. Leuk, man. Is dat touw? Nou jongens, we waren echt een skitterende Sinterklaas, man. We zullen zo even wat eten. Bandje op bed. Midden lekker fotje omheen. En dan ben ik mooi met een nee, wat is goed watje. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet hem blauw op omheen. En via net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Om het een night vlog. Hey,